Zaterdagavond speelt NEC alweer voor de derde keer dit seizoen tegen FC Groningen. Het zit nu in een belangrijke fase in de competitie. Bij winst kun je stellen, de doelstelling is gehaald, handhaving in de Eredivisie. Ja, als je daarnaar kijkt wel. Je kunt het ook omdraaien als je 3 punten haalt in de komende 2 wedstrijden of misschien meer. Kun je ook meedoen in de play-offs voor Europees voetbal. En daar is dit ook alweer concurrent voor? Ja, daarom volgens mij benadert Groningen het ook zo. Cambuur speelt vandaag tegen Ajax. Wij morgen tegen Groningen. Dat zijn 3 ploegen die heel dicht bij elkaar staan. Aan de hand van het resultaat morgen is denk ik ook wel kijken wat er in de toekomst kan gebeuren. Dan moeten punten gepakt worden. Ja, ik denk dat heel het seizoen belangrijk is. Maar de eindfase, de laatste sprint is vaak enorm belangrijk. Ja, nou loopt het de laatste wedstrijden wat minder. Terwijl eigenlijk qua spel het goed gaat. Maar dan gaat het toch op wat fouten, individuele fouten gaat het mis. Hoe krijgen jullie die eruit? We proberen gewoon altijd te focussen op de basis. We hebben een bepaalde strategie en daar proberen we ons aan te houden. En dan probeer je de persoonlijke fout zo min mogelijk te maken. Alleen dat is de afgelopen wedstrijd helaas wel een aantal keer gebeurd. Maar ik denk dat we het spelbeeld wat we hebben laten zien tegen AZ gewoon mee moeten nemen naar Groningen. En dan proberen minder fouten te maken, dan hebben we er alle vertrouwen in. 2 keer eerder won NEC dit seizoen van FC Groningen, maar dat was zonder publiek. Nu zit er een volle Euroborg. En met 2 keer winst sluipt dan niet wat gemakzucht in de ploeg? Nee, kijk, we waren volgens mij 2 verschillende wedstrijden. Ik denk dat we hier thuis heel goed gespeeld hebben tegen Groningen. Goed gestart, maar daarna een hele fase minder. Dus het zijn denk ik verschillende wedstrijden. En ja, dat er nou publiek zit, dat maakt de benadering van de wedstrijd niet anders. We kijken naar het spel van Groningen, die de laatste weken denk ik goed op weg zijn. Dus daar kijken we naar, maar het publiek heeft daar niet zoveel invloed op. Wat ik in ieder geval wat me wel opviel net bij de training, is dat de sfeer goed zit. Hè? Want jullie hadden wat te vieren daar. Dat was een onderling duel tussen jong en oud. En de jongen kwamen als winnaar uit de strijd. Dus dan moet dat even gevierd worden. Nou gaat het veel, denk ik, ook je vragen over Boni. Dus ik ga het er ook maar weer eens stellen. Hij traint mee. Maar is Groningen nog te snel voor hem? Hij gaat wel mee. Hij zit wel bij de selectie. Hij heeft de afgelopen 1,5 week wel meegetraind. We zullen het opnieuw op moeten bouwen en nog voorzichtiger moeten zijn dan voorheen. Boni gaat dus mee naar Groningen, maar de kans dat hij speelt is klein. Verder zijn Marques, Vet en Tafsan ook weer van de partij. Jordi Bruin is afwezig. Zaterdagavond om 6:45 is de aftrap in Groningen. Natuurlijk ook weer live te volgen op de radio bij RN7.